Hoe ziet uw droomstad in Meerstad eruit? Geen idee. Groot. Nou, dat er veel natuur komt en dat de dieren er fijn kunnen leven en zo. Ja, ik ben eigenlijk verliefd op Groningen, de stad. Dus ja, dat is eigenlijk wel mijn droomstad. Nou, dat is wat het nu ook wordt, denk ik. Een hele mooie groene woonplek met veel water, waar het veilig is, waar het leuk is om te wonen, te recreëren, kortom een prachtplek. Niet erin vallen, hè? Gebeurt niet. Vindt u dat er ook veel natuur in Meerstad moet komen? Ja, natuur is heel belangrijk. Nou, moet heel goed voor het milieu zijn, want ik haat uitlaatgassen. Eigenlijk vind ik dat de hele wereld er zo mooi uit moet zien. Dus ja, tuurlijk moet dat erbij zijn, want dan het is toch veel leuker dan alleen maar grote gebouwen en alleen maar beton? Ja, heel veel natuur, daar wordt het mooi van. Dat is juist het mooie van zo'n plan als een Meerstad. Dat je in de natuur, in het groen woont en niet tussen al dat asfalt en beton en steen en zo. Hallo. Nou, wat vind je van Meerstad? Nou, voor die inwoners die daar leven, ja, vind ik het wel jammer. Nou ja, dat die weg moeten. En nou ja, ik vind het eigenlijk best leuk. Ja, en wat vind je er leuk aan? Nou, dan kunnen we naar het strand lekker ontspannen, hè, in de zomer. Ja. Oké, mooi. Doei. Ik ga ook even. Ja, nou voilà. Ik ga wel even, ja. Maar als ik val... Maar ik val niet. Even naar je toe. Vijvertje. Ja, dat weet ze nog heel goed. Ik kom eraan nog. Rosa is niet glad. Rosa is niet glad. Het lijkt net een Arabier. Hij staat aan, Lisa. Het lijkt net een Arabier. Hoe kun je die geen geluid? Hé, hey, Lisa! Oh nee, wacht. Ah, jeetje, Mia!